Spreuken 1 is geschreven door koning Salomo, zoals veel delen van Spreuken door hem geschreven zijn. Salomo begint Spreuken 1 met de volgende. Ze bieden wijsheid en zijn een leidraad in het leven, verdiepen het inzicht en bevatten wijze lessen over recht, rechtvaardigheid en eerlijkheid. Ze vormen het ongeoefende verstand en geven de jeugd kennis en bijzonderheid. En verder in vers 7 staat: het begin van alle kennis is ontzag voor de Heer. Een dwaas veracht de wijsheid en weigert elk onderricht. Salomo zegt dus dat wijsheid een leidraad kan zijn in ons leven. Inzicht kan verdiepen en wijze lessen over recht, rechtvaardigheid en eerlijkheid bevat. Hoe ik dit opvat is dat wijsheid ons kan helpen om de juiste beslissingen te maken in het leven en om in verschillende situaties te begrijpen wat Gods wil is. Maar kennis en wijsheid begint met ontzag voor de Heer. En dat betekent dus dat wij open moeten staan voor Gods wil en kennis. Wijsheid is dus niet iets wat we kunnen krijgen. Het is iets dus wat God aan ons geeft. Spreuken 1 kan grofweg onderverdeeld worden in 2 delen. 1. Hoed je voor slecht gezelschap. En 2. Oproep van wijsheid. In deel 1 staat in een stuk vers 8 tot met 19... Mijn zoon, een heel aantal keer. Hij spreekt als het ware naar ons als jongere mensen. En hij vertelt ons om niet mee te gaan met de mensen die je proberen in te palmen, om dingen te doen waarvan je weet dat ze niet naar Gods wil zijn. In vers 11 staat bijvoorbeeld: luister niet naar hen als ze je willen overhalen met ze mee te gaan. Als ze zeggen, we willen bloed vergieten. Gaan onschuldigen de dood injagen, zonder reden. In deel 2 zegt, roept Salomo ons op om wijs te zijn en om niet nog langer dingen te doen die wij niet horen te doen en niet meer onnozel te zijn. Onnozel zijn betekent dus om niet naïef te zijn en niet net te doen alsof je dom bent. Hoe lang nog, staat er in vers 22, onnozele mensen, hechten jullie je aan je onvolwassenheid? Willen jullie spotters blijven spotten? Haten jullie dwazen kennis? Salomo zegt dat wanneer wij luisteren naar de Heer, dat wij zullen delen in wijsheid, veilig zullen zijn en geen angst hoeven te hebben voor het kwaad. Luister, neem mijn berispingen ter harte, dan stort ik mijn geest over je uit. Dan laat ik je delen in mijn wijsheid. Laten wij God dus vragen om wijsheid, dat Hij ons elke dag mag leiden in hoe wij onze paden moeten bewandelen.